Zo, welkom in Oost-Vlaanderen. Dus hier ook de markering, linkerkant ga ik verderop op de Klinge. En dus rechtdoor F411 voor Sint-Niklaas. Hier staan er dus ook deelfietsen, momenteel zie ik er 2 staan. Ook terug te vinden via de applicatie. Kan je dus ook afzetten via de digitale dropzones. Ik kan dus van hier vertrekken naar Antwerpen. Dat is bijzonder goed. En dan nog even de kilometers. Hier de afstanden. Dus van Sint-Niklaas 11 kilometer, dat is de zone van het station. Je kan ook naar Sint-Gilles-Waas centrum. Dan Antwerpen via de F41. En de andere kant Zelzate. En opnieuw Huls, dus 4 kilometer in de tegenrichting. Hè.
de locatie van de E34. Het voordeel met de fiets is hier ook, je kan gewoon verder fietsen, want aan de andere kant in Stekenen moet je over een brug waar er toch bijzonder veel verkeer is. Ja, momenteel hier file. Blijkbaar de richting naar Antwerpen. Daar was het geen voorrangspunt, maar de wagens stoppen meestal, dus je kan vlot verder. En dit is een van de moeilijkste overgangspunten. Dus deze locatie hier. Dus ook geen voorrang. Ja, hier het smal gedeelte. Dus ja, vanaf de E34 tot de Schonstraat. Had ik al gezegd, dat zal besproken worden in een nieuwe studie, waarschijnlijk volgend jaar. Om dat ook breder te maken. Want vanaf de Schonstraat verder tot het eindpunt in Sint-Niklaas is dat al goedgekeurd. Zal men de fietsstaalweg dus ook breder maken zoals het beginpunt. Hè. Hier heb je de mogelijkheid die afslag te nemen naar de F41, maar dan verder zijn het lokale fietsroutes via Vrassenen en dan Beveren heb je terug daar de F4. Maar bon, voor Antwerpen is het eenvoudiger door te fietsen naar Sint-Niklaas en dan je aansluiting op de F4. Het gaat redelijk snel via de F4, dus ook wel een goede verbinding. Er zijn momenteel dus werkzaamheden aan de F411 hier voor de overgangspunten. Dus bepaalde locaties had je nog geen voorrang als fietsers. En dat wordt nu veranderd zoals hier, dat is namelijk ook een druk punt
zal je dus ook voorrang hebben. Kan je dus gewoon doorfietsen. Dus hier moet ik even afstappen. Dan kan je ook dus de werken even zien hier. Dus fietsers afstappen wel belangrijk voor die werkzaamheden en ook wel voor je fiets. Er is een tijdelijke route hier. Ja, de werkzaamheden gaan snel vooruit. Je ziet opnieuw ook al, kijk, men is ook al bezig met een brede fietsverbinding hier. Waarschijnlijk ook al in het gedachte van als die fietssnelweg zal breder worden in de toekomst, heb je direct die brede aansluiting. Dus opnieuw het principe zal het verder tonen. Dus gewoon voorrang kan je dus gewoon verder als fietser. Even de beelden. Bijzonder positief. Kijk, zie je hier ook opnieuw die brede aansluiting. En dan hier het smalle fietspad. Ja, dat is toch wel tot daar. Ja, het is nu vakantie. Nu heb je hoofdzakelijk ook het grenstoerisme. Het woon-werkverkeer natuurlijk ook. Maar dan ook wat de studenten betreft is het bijzonder druk op het Spitsuur feitelijk en is dit fietspad zelf veel te smal. Oké, je ziet het ook wel zelf nu, is er wel geen fietsverkeer, maar bon, bij drukte is het wel te smal hier. In 2023 heeft men dus aan het Klinkspoor, het grenspunt met de Hulst Nederland, het fietspad ook breder gemaakt. Ook de aansluiting voorzien. Dat is ook wel de reden dat men dan echt wacht op het extra stuk daar, door het bos, om nog vlotter te kunnen fietsen naar Sint-Niklaas en te vermijden dat men moet fietsen via Kapellebrug. Zo hier een voorbeeld van een vernieuwd overgangspunt. Kijk, je ziet ook opnieuw de breedte, zie je? Dus het is veel breder dan het fietspad zelf. Dus waarschijnlijk ook in de logica van in de toekomst wordt de fietssnelweg breder en kan je dus gewoon hier door.
hier idem, je hebt soms ook van die smalle overgangspunten. Dus daar is er voertuig, dus ik heb gewoon voorrang. Dus hier is het geen overgangspunt. En die meer bepaald zonder voorrang. Staat hier ook duidelijk aangeduid. Hè? Kijk, opgepast, geen voorrang. Bon, soms stoppen de wagens toch wel. Bon, en ook wel interessant van deze locatie. Dus hier heb je de Schonstraat. Dus momenteel is dat goedgekeurd dat het fietspad, de fietsnelweg, breder zal worden tot dit punt feitelijk. Hier ook wel de verkeersdrukte in de ochtend. Daarmee ook van belang die overgangspunten. Hè. Dus dit hier vanaf dit punt tot het eindpunt wordt sowieso al breder.
Ja, terug de werkzaamheden die bezig zijn, fietsers hier afstappen. Kijk, je ziet hier nog dus het huidige bord. Opgepast geen voorrang. En dat zal opnieuw veranderen ook tot een voorrangspunt. Zo, welkom in Sint-Niklaas.
Ja, met de smartphone in de hand, toch nog altijd wel bijzonder gevaarlijk en het kost niet veel om een smartphonehouder te kopen op je fiets. Hè. Ik zie het ook nog wel regelmatig. Dus opnieuw het voorrangspunt hier. Ik zal hier een korte halte nemen, even uit de weg. Dus daar heb je de digitale teller. Zo, geen fietsverkeer. Dus op vandaag, ja, het is nog even wel vroeg in de ochtend, 341, dit jaar 269.271. Dus zie je het nut van de fietsstaalwegen. Dus het belang van die fietsstaalwegen verder te verbinden. Met belangrijke punten, ook zoals daar aan het grenspunt met Hulst. Hè. Dus dat je van A tot B naar je bestemming kan. Zo. Hier het eindpunt van de F411, dus de mogelijkheid door te fietsen naar de F4. Richting Gent aan de rechterkant of gewoon aansluiting voor Antwerpen. Zo, ik ga nu naar het treinstation.
Zo, aankomsttrein en busstation. Dus kom je met de fiets en wil je overstappen op de trein en hier je fietsen laten. Er is ook een betalende fietsstalling, zal ik ook zo dadelijk nog even tonen. Ja, het treinstation is bijzonder interessant hier. Je reist naar bijvoorbeeld Antwerpen-Berchem en dan vanuit dat punt ben je vertrokken naar Brussel, naar Wallonië, je kan alle richtingen uit, naar Brussel-Zuid en dan je overstap voor Frankrijk en zo verder. Het is bijzonder aangenaam, het gaat snel, je hebt ook wel een zekere comfort hier. En dan ook wat de bussen betreft heb je ook Antwerpen-Linkeroever. Is ook interessant, kan je vertrekken ook van het grenspunt van Nederland daar in de Klingen. Met een overstap, hier is momenteel de lijn 93 voor Antwerpen-Linkeroever. En dan ook, hier zie ik het net, dus wil je naar de Hulst reizen, heb je hier bus 21 de Klingen. Dus tot het grenspunt. En dan moet je een busje reserveren van Hoppin. Dus een flexbus van de lijn, dat moet minimum 30 minuten nog voorhand, maar natuurlijk wel aangeraden tijdig te doen. Stap je uit en dan stap je over op die flexbus en ben je in 10 minuten met de flexbus van de Klingen van Hulst busstation. Ook voor de retour identiek hetzelfde. Hè. Dus hier bus 21 de Klingen. Ook wel een redelijke drukke lijn. Vroeger had je natuurlijk wel de bus die doorreed tot Hulst, de volledige dag door, dat is er niet meer. Dat is wel jammer. Ja, nu zie ik toch wel een tiental reizigers en hier ook Antwerpen-Linkeroever is wel een drukke verbinding. Kan je voor 2 euro van dit punt naar Antwerpen. Hè. Dus ook hier de lijnwinkel, lijnautomaat. De elektrische deelfietsen, ook de gewone. Ik heb nog een beeldje op het station. Je kan ook je gewone fiets meenemen op de trein. Het is wel 8 euro per traject, vind ik wel persoonlijk duur geworden. De volfiets is gratis. Ik vind wel dat de grote fiets in de fietswagon ook een speciaal tarief zou moeten krijgen om nog meer de mensen te motiveren van te reizen met de fiets en treinen. De nieuwe steps hier die aanwezig zijn, Happy. Moet ik ook nog even opzoeken op het net, de applicatie. En hier aan het fietspunt de versnelling kan je ook deelfietsen huren, je fiets herstellen eventueel. En dan heb je ook hier de fietsen van Bluebike. Die zijn bijzonder populair, je betaalt slechts 2 of 3 euro voor 24 uur. Dus een mak met deze fiets kan je zelf gebruiken tot, ja, je kan hem in principe 2 dagen houden. Hè. Je ziet de populariteit is wel niet elektrisch, maar bon, het is een laag tarief. Zou ik ook wel positief vinden aan de grens. Met Hulst daar in de Klingen. Als er dan een deftig fietspad komt, een betonnen fietspad, zou dat wel een interessante optie zijn om van het grenspunt naar Hulst te fietsen met dergelijke fietsen. Hè. Zie de populariteit, de ene fiets naar de andere. Nog hier iemand met de step. Ja, wat de steppen betreft, vanaf 1 juli zijn ze toegestaan in Nederland. Er zijn wel speciale regels voor mensen die in Nederland wonen. Zal u moeten een verzekering is noodzakelijk. Dan ook een aanvraag van een nummerplaat. Maar bon, je hebt daar een jaar de tijd voor.
En de step moet ook goedgekeurd zijn door de RDW. Dus niet iedere step is toegestaan. Men is nog bezig aan de lijst welke steps al of niet zullen toegestaan worden. Maar ik had dan een vraag gesteld, telefonisch al. Kan ik met de step de grens over? Van hier bijvoorbeeld een deelstep. Of iemand die in België woont, die in Nederland binnen moet, even voor een dag met de step. Daar was er nog geen antwoord op. Hebben ze gezegd, in de loop van juli zullen we daar antwoord op geven via de website. Maar logisch gezien wel, als je hier een step huurt, volgens mij kan je dus wel gewoon de grens over. Zoals met een bromfiets en andere zaken. Ja, dan nog belangrijk. Je fiets achterlaten. Kijk, dat kan hier ook via een extra fietsstalling. Dus ook via de bareel, via het fietspunt moet je dat regelen. Dus voor een dag is het €1, een week 4 of een jaarabonnement €90. Is wel interessant als je regelmatig komt om toch eventueel een duurdere fiets, bromfiets hier achter te laten. Hè. En ook de mogelijkheid opnieuw, zet hier je fiets en je bent vertrokken met de trein. Waar dus dat je aankomt, kan je dan eventueel ook een fiets huren. Hè. Ja, dan heb je hier ook de privé-taxis. Ook Taxi Mario is hier bekend. Ook de mogelijkheid in geval van nood of als het echt moet, kan je dus ook de taxi hier nemen tot in Zeeuws-Vlaanderen. Dat is ook mogelijk, die aansluiting mag. Dus je hebt in feite alle verbindingen, alle mogelijkheden. Zo, ik ga hier mijn overzicht eindigen van de fietssnelweg F411 met aansluiting van het Sint-Niklaas station. Dus opnieuw, bijzonder interessant, de mobiliteit hier, het punt, belangrijk voor de toekomst dat die fietssnelweg het stuk van Nederland, de Bosweg, kan veranderd worden in een fietspad, dat men een snelle verbinding heeft tot hier, dat men niet via Kapellebrug moet. Een voordeel voor de verkeersveiligheid, ook wel interessant om nog meer motivatie te geven aan de mensen om de fiets te gebruiken. En wat de kosten dan betreft hier voor de NMBS ook, vind ik persoonlijk dat er een verlaging moet komen van het tarief om de gewone fiets mee te doen op de trein. Want het komt dan wel duur uit. Als je bijvoorbeeld €16 moet betalen met je retour, terwijl dat je bijvoorbeeld een weekendticket dan hebt voor €10. Heen en terug naar een bestemming en zit je met die fietskosten extra. Natuurlijk is de vouwfiets populair, mag de vouwfiets gratis mee, zoals die man daar nu net, die komt van het treinstation, is ook praktisch. Hè. Zo, beste mensen, tot de volgende keer, tot een nieuwe reportage, overzicht van de fietssnelweg hier met combinatie van het treinstation. Tot later.